En met deze lampion had ik een keer een prijs won. Die vonden ze zo uniek. Nou, dat weet ik wel zo. Terwijl het net volle werk weer. Dus jou binnen een prijswinnende lampionnenmaker. Ja, zo lijkt het wel. Rood, rood reugeltje, Sint een matten veugeltje. Rood, rood rokje, Sint een matten zit op stokje. Sint Martinus bisschop loopt er alle lang. Wat zijn dit voor mooie lampions? Ja, er zit al aardjes tussen. Dat komt, ik ben kleuterjurwest. En elke keer maak ik me de bijna lampion. Hier woont een rijke man die ons wel wat geven kan. Nou, dit is hier van de artsen die hier hingen. Dat is meneer De Uil van de Fabeltjeskrant. Die ga ik maken. Toen ik er net zo volle ben in de klas, want dat was een heel grote werk om in elkaar te zetten, want dat kon de ben net. Maar jou maken dan net één lampion, maar voor de hele klasse maken jou lampions? Ja, dit weer dan mijn eigen, die maak ik eerst. En dan, als het zo vier weer, dan zet ik ze in elkaar. En dan komen ze mijn huis. Wat een werk. Ja, maar het is ook prachtig werkje. Sint met een vleugeltje, die zat al op een keugeltje, die zat al op een stokje, rood, rood rokje. Nou, dan komen we hier bij de tweede lampion. En ja, wat zit ik er zo vertellen? Nou, dit is de koekoeksklok. En je hebt een koekoek in, maar die kan je natuurlijk net maken. Dus ik ga een dwarken en daar zit een piekje in. En dan krijg ik dus dat dat de koekoeksklok is. Wat voor versjes zong je hem vroeger? Nou, ik zang proto van 11 november is de dag dat mijn luchtje brandt aan mij. 11 november is de dag dat mijn luchtje, 11 november is de dag dat mijn luchtje brandt aan mij. Nou, zie dat weer kwart en simpel en dat pikt de band heel gauw op. Sint de metten is zo koud, hij maakt een vuur van turf en hout en zit erbij te warmen, al met zijn blote armen. Hoe lang heb je voor de klasse staan? Krap ons 36 hier. Maar protopellen, protoplezier. Maar na 36 hier hiek ik het wel zien. Ik denk, dan maak ik weer alles op Nederland. Dus toen hiek het, toen woe ik niet meer. Ja, op een gegeven moment wie de koek op? Ja, en er weer zoveel verhoren in zoveel tijd, dat ik hier gewoon geen zin meer aan. Er waren zoveel dingen die het moesten. En ik hier iets van maaien. En ben met ben blijven. Hoe lang ben je er nou uit? Al vier, zo'n beetje. Mis je het nou wel eens? Nee, nooit. Ik had het nooit mist. Krijg je jong ben aan het door? Het is net meer zoals vroeger. Ik bedoel, wij gingen alle stritten bij de el en tot heel het dorp of een hele week. Maar als het zien je komen, dan mag ik het wezen. En show je nou wel eens zo'n mooie lampion? Nee. Ik let er altijd wel op. Ik denk van, nou, wat gaan ze dit hier weer maken? Maar ja, het is vaak heel simpel van een plastic fles of zo. En dan denk ik van, het ziet toch wel iets meer kennen. Zo mooi als deze? Nee, die vies net meer. Sint Maarten, de koeien hebben staarten, de meisjes hebben rokjes aan, daar komt Sint Martinus aan.